De laatste meters van een kampioenschap met een gouden randje. Op de afsluitende 10 kilometer, nummer 2 in het klassement Jan Blokhuizen, komt Sven Kramer net meer in gevaar. En wordt als eerste Nederlander voor de 5e keer de beste racerijder van de wereld. Waarom in de tijd? In 2007 hield Sven Kramer, dan nog maar 20 jaar, op zijn thuisbaan Tiaf de eerste wereldtitel. Het is heel moeilijk om fjouwer super op hoog niveau afstand uit te leveren. Het niveau is op het moment eigenlijk alle kanten hoog. En om een saal te sluiten in eigen huis, mijn wereldrecord en een titel, dat is echt perfect. Het is dan duidelijk, Nederland had er een grote racerijder bij. De vergelijkings met toppers uit het verliezen worden al vlug maken. De Nijjaard Skenk wordt zijn. Maar intussen kan Skenk met 3 wereldtitels net tippen als Sven Kramer. Maar 4 titels komt alleen een Rintje Ritsma nog in de buurt. Internationaal zit Kramer ook op het eerste plak, maar wel met 2 cracks uit het 4e verliezen. De Noor Oscar Matthiessen, die tussen 1908 en 1919 ook 4 titels hellen. En de Finn Klaas Stoenberg, die datzelfde dier tussen 1923 en 1931. Kramer had historisch kreun, maar liet het zelfs leveren over het kampioenschap van Aron weekend te praten. Ja goed, EK weer al een verrassing en dat ik dan nog het WK binnen kan slepen, dat is helemaal super. En dan is er in Moskou nog meer Fries succes. Irene Wust. Inwoner van het Heerenveen verliest op de voor haar altijd lastige 4000 meter maar een paar seconden op concurrent Martina Sablikova. En werd alweer voor de 3e keer wereldkampioen. Mijn 3e, ja, zeker. En titelprolongatie, dus dat voelt voor mij wel heel erg speciaal. Maar haar 3e titel komt Irene Wust dicht bij de Nederlandse recordhouder Adje Keulen-Deelstra. Die was tussen 1970 en 1974 4 keer wereldkampioen bij de vrouwen.